Maanden, eigenlijk zeg maar, kijk, voor heel 2023 zijn er 7 mensen omgekomen door een brand in eigen huis. Dat is een ongelooflijk hoog aantal. En Dickmar Oliana van de brandweer laat ook weten dat de brandweer een campagne gaat beginnen om mensen meer op de hoogte te stellen. Dat ze voorzichtig om moeten gaan met sommige zaken. Het gaat natuurlijk om sommige mensen roken in hun slaapkamer, vallen in slaap, dan gebeurt er iets. Maar het kan ook kortsluiting kan een reden zijn. Maar hij roept iedereen op om rookmelders te plaatsen. Dat gebeurt nog maar heel weinig, maar dat kan levens sparen. Daarnaast gaf hij antwoord op de vraag of het daadwerkelijk zo is dat de hitte ertoe leidt dat er meer branden zijn. Nou, veel mensen hebben een fan of een airco in huis. Door de hitte blijft dat maar draaien. En daar zijn sommige fans en airco's niet op berekend. Daar kan kortsluiting ontstaan en dat kan weer leiden tot brand in huis. Dus een verzoek aan iedereen om daar voorzichtig mee om te gaan en een rookmelder te plaatsen.